Als mensen bij mij op bezoek komen, dan neem ik ze mee terug in de tijd, terug naar de basis. En dan hoop ik dat ze herontdekken wat voor hun echt belangrijk is. Hier zie je een offervuur en wat mensen hier komen doen is een offer brengen. En vroeger werden natuurlijk heel veel offers gebracht, omdat je niet zomaar alles voorhanden had zoals we dat nu hebben. Nu kunnen we gewoon de supermarkt inlopen en kopen wat we willen. Terwijl vroeger was je eigenlijk heel blij als de graanoogst goed gelukt was en je had weer eten voor een jaar. Maar ja, dan moest je ook weer voor het volgende jaar. En dan was het wel de moeite waard om een vraag of een offer te brengen. Dus je offert iets op wat voor jou van waarde is en daarmee hoop je iets anders van waarde terug te krijgen. Ik heb studie vrije school basisleerkracht gedaan in Leiden. En ik heb ook les gegeven aan de vrije school in Leeuwarden. Na de studie hadden een oud studiegenoot en ik zoiets van: wij willen niet meer voor de klas. Wij willen eventjes helemaal niks met school te maken hebben. Wij gaan fikkingen. En dat hield in alles zelf maken wat je nodig hebt. Op dat moment was dit nog gewoon een paardenweiland. We hebben een tent opgezet, een vuur gestookt en daar moesten we eten op gaan maken. En het eerste waar we tegenaan liepen was: we hebben geen pan. Dus we moesten een pan gaan maken. We moesten lepels gaan maken. We moesten bakjes gaan maken. En al die dingen, terwijl we die aan het maken waren, kregen ontzettend veel waarde voor ons. Want we hadden het zelf gemaakt en we hadden het ook echt heel erg hard nodig. Ik heb het altijd eigenlijk al in me gehad. Zeg maar, als klein jongetje wou ik ridder worden. Daarom ben ik ook op paardrijden gegaan. Nou, toen bleek de baan als ridder niet meer echt te bestaan in deze tijd. Maar ik heb altijd een fascinatie gehad voor de middeleeuwen en smeden, werken met mijn handen. Ik ben een eigen bedrijf begonnen, Natuurijzer en Vuur. Wat je hier kan doen is onder andere terug in de tijd. Je kan vuur maken op de oude manier, koken op vuur, EHBO-kit maken van kruiden uit de tuin en uit je omgeving. En natuurlijk het smeden. Hier wordt gekookt, anders dan in je eigen huis heb je natuurlijk geen gaspitje die je even aansteekt met een klein vonkje. Maar voordat je hier kan koken moet je gewoon eerst vuur maken. En dat gaat natuurlijk op de ouderwetse manier, met de ouderwetse aansteker. Namelijk met een vuursteen en een vuurslag. Wat mensen bijvoorbeeld wel zien als zij een mes hebben gesmeed. Ze zijn daar een dag mee bezig. Ze hebben blaren op hun handen. Op het moment dat je dat ziet en je kijkt vervolgens in je bestekbak, ondanks dat een machine dat misschien heeft gemaakt, heb je wel een gevoel erbij van: hé, dit is gecreëerd en er is ergens ijzer gemaakt. Er is daar energie in gestopt. Er is ook een idee geweest van hoe dat mes eruit moet zien. Dat heeft iemand ontwikkeld. Kortom, ik denk dat het wel mensen inzicht geeft. En ik hoop dat met dat inzicht dat ze daar meer naar kunnen gaan leven.